Hey, it's time for revenge! Bon, dus op mijn IGTV had lieve Pieter mijn make-up gedaan. En het resultaat was speciaal. En dus Pieter wou absoluut niet dat ik zijn make-up terugdeed. Maar dus, ik weet niet hoe, maar we hebben hem toch zo ver gekregen. Maar voordat hij spijt heeft, ga ik eraan beginnen. Ik heb zijn haar al mooi naar achter gedaan met speltjes, dat niet in de weg hangt. Wil hij een glitterlook? Welke kleurtjes zou je graag in je oogschaduw? Doe maar, doe iets dat bij mij past, dat jij denkt. Ik ga gewoon mijn ding doen. Wat hij in feite deed de vorige keer met de concealer was niet zo slecht. Maar ik ga toch ook de concealer op de eerste laag leggen. Want ik doe dat nu al heel tijd bij mijn eigen make-up. Ga je net uitleg geven? Ja, wel concealer onder de foundation is niet al slecht. Vertrouw mij, ik ga je niet blind maken. Check het haast. Kijk naar boven, niet bang zijn. Ik ga niet in je ogen zitten. Dat is eigenlijk een van de eerste keren dat ik iemand anders je make-up doe. Ik heb dat wel een keer bij mijn mama gedaan en bij Steffi. Maar het ding is, dat zijn er allemaal dat zo niet veel make-up willen. Die willen altijd zo'n heel simpele look. Dus als ik wil, kan ik nu een beetje meer doen. Maar ik zal hem niet pesten. Ik ga echt wel iets moois maken. Ik ga hem niet belachelijk maken. Okay? Dan bent jij ook beter in. Zie je dit? Ja, hè? Anders word je zo raar afgekapt. Now it's time for foundation. Nu ben ik echt benieuwd, man. Ga je plamuren? Ja, dat is moeilijk om bij iemand anders te doen, amai. Ja, hè? Wauw, je mocht ook bij jezelf doen als je wilt, voor een andere video. Hij heeft dus expres zijn quarantainebaard afgedaan hiervoor. Wil je dat rust geven? Ik weet niet, ik kijk al uit naar als het gedaan is. Voel je dat eigenlijk, dat dat op je huid ligt? Nu nog niet. Als ik vroeger werd geschminkt op kinderfeestjes, werd ik daar wel echt altijd ambetant van. Dat is echt, maar dat is ook iets anders, hè. Je moet het daar niet mee vergelijken. Dat is echt iets heel anders. Cutie! Echt zo met de kan in mijn hoofd zo. Now it's time for contouring. Contour. Ah ja, mijn Morphe brushes zijn nog altijd niet aangekomen, dus ik ga het weer met een borstel moeten doen. Doe ik het zo? Ik voel dat in mijn oor. Ik zie echt geen verschil, hè. Oh voilà, hier ziet het al veel beter. Maar je zit echt mijn oren te schminken, hè, ja. Kijk, nu zie je dat toch wel. Alle kakstreep. Een beetje kak, ja. Diarree oranje. Dat is nu roze. Niet aan het tijd van die cringe kusjes, hè. Ojo, je ziet zelf zo als de camera's afstaan. Achter de camera's is Pieter echt een heel andere jongen. Niet verschil? Dat is iets dat de oogschaduw beter blijft liggen. Ik hoor je genieten. Nee. Nee. Je bent aan het kreunen. Het zal zijn. Nee, ik zie gewoon die ringlamp flikkeren in alle kleuren als mijn ogen dicht zijn. Precies die slang van dingen. Jungle Book. Jungle Book, ja. Oh man, nu ga je eruit zien dat een spooksbiet. Dat is echt cool. Hé, mama, het is mooi met contour, hè. Okay. Wat heb je nu gedaan? Je ogen geprimed, dus eigenlijk gewoon een doorzichtig middel daarop gedaan. Wit? Ja, maar nu met de kleuren erop, dat gaat feller uitkomen. Ja, nu voel ik het wel dat er iets op ligt. Fuck man, ik ben echt... En nu heb ik ook nog paars erbij bij die kleuren. Morphe? Nee, dat begint al met jeuken. Nee, dat zit tussen je oren, zo. Nee, maar je doet met je borstel in mijn oog, joh. En je oog? Dank u dat ik dat mag doen, ik ben echt blij. Het is door Lona, hè. Oh, dank u Lona. Dus ik was met Lona aan het bellen en ik zeg van, Lona, heb je al naar mijn nieuwe vlogs gekeken? En ja, eentje had ze gezien, eentje nog niet. En ik had gezegd van, heb je misschien een leuk idee van iets dat ik kan doen? Zij zegt, ja, Pieter zijn make-up doen. En ik dacht, oké, ik zal het hem een keer vragen. En voilà, ze. Here we are. Uw wenkbrauw naar boven. Ja, echt surprise. Niet confused. Oh, kijk, surprise. Ja. Oh my god! Dat is zo leuk. Onder uw oog. Oranje. Dat gaat mooi zijn. Dat is warm. Oranje glitter. Oké, naar boven kijken. Niet bang zijn, hè. Ik doe het wel afwerken met nog wat glitter. Cool. Snap je het? Zie je het? Nee. Nee? Ik vind niet echt passen bij mij. Allee, ik zal je nog een stoere eyeliner geven. Je gaat je hoofdje naar mij moeten draaien. Ja, en je ogen toe. Het is allemaal naar de web, hè. Ja. Dat meen je niet. Nee. Oh my god. Maar dat is niet mooi, streep. Maar waarom doe je dat dan? Maar nee, normaal lukt dat. Dat is gewoon moeilijk bij iemand anders. Ik zal het wel nog fixen. Die is nog redelijk, toch? Die is nog redelijk, ja. Ik heb van die save the day. Wacht, ik ga dat gewoon, sorry. Maar jong, wat voor een amateur heb ik hier te maken, zeg?
Ik zou het, ja, laat het maar zo voordat je het verkloot. Oh, ik kan gewoon geen eyeliner moeten doen, hè. Maar nee, je gaat dat niet moeten doen. Het is nu zo, je ziet er schattig uit. Mijn mascara valt dat ook altijd minder op. Oké, naar boven kijken. Niet bang zijn. Jawel. Echt niet. Nee, als je niet beweegt, gaat het niet in je oog Maar zitten. dat... Wow. Ja. Ja, dan kan ik niet aan de onderkant van je wimper. Allee, aan de wortel. Doe voort en zeker Ja, niet praten en ademen in mijn ogen, want dan is het nog Oké, meer maar het is moeilijk. goed, de mascara. Lastige bevalling. Ik ga een beetje wenkbrauw geven. Dat is uw kleur. Dat is niet eens mijn kleur. Wow. Die zijn echt niet gelijk, hè. Maar met dat licht op, dat is moeilijk. Je ziet dat niet goed. Nu is dat toch gelijk, hè? Ça va nog. Oh, ik vind u echt cute. Ik zou je echt doen. Maar jongen, alstublieft. Ik vond de neuscontouring van mij bij u toch beter. Ah ja, ik heb nog geen neuscontouring gedaan. Maar nee, dat moet niet, hè. Moet dat nog blenden? Ja, dat dacht ik al. Ik weet toch niet, zal dat genoeg geblend is? Zijn we er bijna? Ja. Nog highlight en lipstick. Oeh, dat doe ik graag. You're a star. Pornstar. Dat is een leuk borsteltje, hè? Ja. Snap je nu waarom dat ik die niet liet gebruiken? Nee. Brave. Laat de snotlepel maar goed uitkomen, hè. Dat is ze, dat ze er. Ik wil je nu niet verpesten met de lipstick. Ik zou dat subtiel houden. Ja, hè? Ja. Misschien zo alleen langs de randjes of zo. Of alleen langs de binnenkant zo. Zo wat donkerder langs de binnenkant. Of niet te speciaal doen ook, zo natuurlijk. Oh, ik ben direct terug. Als de camera loopt, hè, doe je... Ja, er staat maar iets of zo. Dus, waarom heb ik deze gezegd dat ik het ging doen? Ja, valt het nog mij of wat is het? Oké. Oh my god, die eerste keer lipstick. Doe ik wrijf maar hoog, ja. Het is kapot cute, hè, dat doet. Zo cute, mondje. Dat lijkt me ook te, hè. Hey, Hatten. Hey, ik vind het echt schoon, ze. Is het af? Ja. Doe een keer zo, zoele blik. Ja. En doe je ogen een keer toe. En beweeg, ja. De eyeliner kan wat beter, maar voor de rest is die wel schoon, hè. Oh my god. Ik vind het echt nog niet slecht of zo. Juist een eyeliner vind ik een beetje rampzalig. Ah wel, maar misschien moeten we mijn haar wat Ja. Je hebt mijn tips goed geleerd van vorige keer, hè. Jeffree Star zou die uitnodigen voor een threesome. Kijk, je zit er veel mooier dan mij. Was dat niet voor de make-up ook al? Oh my god, maar kijk, je zit echt mooi. En ik ga wat Shell doen. Ga je wat Shell doen? Ja, en wat parfum. Wat parfum. It really makes the difference. Pak al de haters, hé. Met of zonder blinkende neuzen. Dat is toch mooi, hè? Uw neusje is echt mooi als die blinkt. Hier word ik niet ongelukkig van, zou Sergio Herman zeggen. Ik vind dat ik het nog een keer moet doen, maar dan met kleurtjes dat nem schoon vindt. Daarom dat ik tegen nu zeg, kies de kleurtjes. Ik ga sowieso voor iets warms gaan. Laat het zeker weten. En als Pieter mijn make-up nog een keer... Kijk, zo klein. Dank u. En als Pieter mijn make-up nog een keer moet doen, ik heb nu een mooie tutorial gehad. Laat het dan ook zeker weten. En dan zal ik het op mijn YouTube kanaal in plaats van op mijn IGTV. Maar wacht met een outro. Dat heb ik toch al gedaan, hè. Nee, niet lekker of dat ik hem doe. Jongens, ik zie jullie terug. Met of zonder een blinkende neus. Doei! Tjallas.